Welkom bij Ben Busy TV. Het tv-programma waarin we het gaan hebben over sporten, spelen, andere activiteiten en leren en nog veel meer. Ik ben beweegcoach Riekes, ik hou van volleybal. Ik ben beweegcoach Marloes, ik hou van voetbal en ik verdedig het doel. Ik ben beweegcoach Patricia en in het weekend hou ik van klarinet spelen. Ja, er komt dadelijk nog iemand en wij zijn wel heel erg benieuwd wie dat zou kunnen zijn. Ja, kom er maar bij. Kijk eens, het is Ben Ben Busy! Busy! Hey, Leuk dat je dat je er er bent. Hey Ben, waar hou jij eigenlijk van? Eten? Ja? Hou je van fruit? Ja, Ben houdt houdt van hij ook al fruit. van. Oké. Heb je trek in een appel? Yes, Ben houdt van een appel. appel. Laat die nou bij hebben. Alsjeblieft, Ben. Goed. Ben, Hey, Ben, tot de volgende keer. Tot de Smakelijk. volgende! Doei doei. dat was Ben Busy. Ja. Hey jongens meiden, wij hebben nog een hele leuke dans voor jullie. Die kunnen jullie dadelijk ook lekker meedoen. Doe hem lekker na. Dan kunnen wij de muziek starten en gaan beginnen. Zijn jullie er klaar voor? Hier gaan we. Van al dat bewegen krijg je dorst. Daarom is het belangrijk om goed water te drinken. Wil je het water nou wat lekkerder maken? Doe dan een schijfje citroen of komkommer erin of een stukje appel. Je zult zien dat het dan lekkerder smaakt. Nou jongens en meisjes, dit was onze allereerste aflevering van Ben Busy TV. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Heb je nou een vraag over sport, voeding of iets anders wat met gezondheid te maken heeft? Stuur je vraag op naar info@benbusy.nl. Tot de volgende keer. Doei. Doei!